Guys, I'm co-hosting now, just waiting for people to join. Saya masik Hier yung nay. boxing doen samen met jou, dat is oude nog niet. Maya ba yun, nay? Verzek. Je gaat nou live. Van mij voor een poesvat van Hello Ladies van Steve Urkel. Dat is zijn jas. Ikke, die lekker ikke. Dat die voor een poesvat. Goodbye. Follow mij net terug, gaat ons weer terug. Waar van banaan op ons. Follow mij net terug. Gaat ons weer. Waar van banaan op ons. Follow mij net back. I gotta leave because that one over there with the headphones, it don't look 100% happy.